Het wetenschap hoopt dat de polderdieken en walskanten het houden zullen als joen de storm opstekt. Op dit stuit binnen mijwerkers dwanden mij een schouw van de dieken. Moezen hebben een proteskeer onrjochten. Net alleen nog in het boerenloon, ik in de polderdieken. Er zitten een soort zwakke plakken in. De Oorsludiek had juist de jong van Surg in de richting Kwameterzoon Oorsletten West in verband met een onrijding tussen twee vrachtwagen. Bij Kwameterzoon stie een vrachtwagen met pech op de vlechtstrook. Hij waard onrieden troch een vrachtwagen die het vol ziet met grutte poeden met stien. De diek moest dicht om de ravage op te rommen. Zorgcentrum Koornhert op het Jereveen neemt maatregels om een uitbraak van buikgriep in de kiem te smoren. Activiteiten binnen oors zijn en het restaurant is dicht. Mijwerkers moeten beschermende kleren dragen. Zo'n 10 bewoners van Koornhert binnen ziek. Het is nog net duidelijk of het om het norovirus gaat of dat een orengriepvorm de ronde doet. In verband met het minnewaar dat verwachten wordt, liet rederij Doeksen de sneltjensten van en naar Vlieland vervallen, een van de media en jong. Het gaat om de sneltjenst van Haas naar Vlieland, van Skilge naar Vlieland en die van Vlieland naar Haas. De sneltjenst van Haas naar Skilge vaart wel de hele dag. Joen en vannacht stormbuien met hagel, tonger en zwieren windstjetten. Het wordt 2 graden en er is kans op gladens. Morgen zuidwestenwind, winterse buien en het wordt dan zo'n 5 graden.